Deze week in Le Bourgeois een terugblik op de nieuwe Michelinsterren voor de restaurants Julemans op Château Wittem en Atelier in Gulpen. Tot begin vorig jaar telde de gemeente Gulpen-Wittem nog geen enkel sterrenrestaurant. Dat veranderde met de 2 sterren voor Brut 172 in Rijmerstok. En deze week kwamen er nog maar liefst 3 sterren bij. 2 voor restaurant Julemans op Château Wittem en eentje voor Atelier in Gulpen. Met 5 sterren is Gulpen-Wittem meteen de gemeente met de meeste Michelinsterren van Limburg. Je werd hier en daar getipt voor een ster. Daar zou je al heel blij mee zijn geweest. Absoluut. Ja. Maar nooit verwacht. Eerst sterren waren afgelopen en ik zeg volgend jaar beter. Ja. Maar wat nu is gebeurd, sorry, ik moet even binnenkomen dit. Even schakelen. Echt, absoluut, ja. Dat had ik echt nooit verwacht. Dus, nee. En natuurlijk de jongens bij mij in de keuken, dat is, Ja, sorry, ik wil hem... Dat zijn zo'n toppers die iedere dag met mij vechten om daar te staan en heel veel daarvoor laten. En die voor mij door het vuur gaan, voor ons allemaal door het vuur gaan. En ja, waanzinnig. Château Wittem, Guido Braken, zit er pas een jaar. Ja, maar we hebben toch gezien dat met Guido Braken toch een hele stap voorwaarts is gegaan. Het is ook een jongen die in echt heel goede huizen gewerkt heeft, ook een hele goede opleiding heeft gehad met Paul van der Bunt. Dus dat zijn jongens met heel veel talent. En ik denk dat we, de dag van vandaag, alles gaat zo snel. Ik denk dat we ook heel snel moesten ageren. Het talent is er, de kunde is er. We zijn er een aantal keer gaan eten en we vonden, dit is eigenlijk een internationaal niveau. En wat is zo typisch aan zijn keuken? Heeft hij een echte, duidelijke eigen signatuur? Maar ik denk dat wij, als we over 2 sterren praten, is denk ik de emotie die je ondervindt wanneer je daar gaat eten. Hij is technisch zeer begaafd. Hij heeft ook heel veel fond, diepgang in alles wat hij klaarmaakt. En dat is eigenlijk wat wij zoeken in een 2 sterren. Dat is wanneer je iets in je mond steekt, dat er dan van alles gebeurt, emotioneel. En dat hebben niet alleen maar mijn inspecteurs, maar ook buitenlandse collega's ondervonden. Dus proficiat voor Guido. Jullie hebben vorig jaar speciaal Guido hier naartoe gehaald als nieuwe chef. Ja. Toen al overtuigd van zijn kwaliteiten? Ja, absoluut. Dus ik had van veel andere leveranciers en van vrienden gehoord dat hij wel goede kwaliteiten heeft en dat hij gewoon heel goed kookt. En dan heb ik een gesprek met hem gevoerd en ik heb hem gezegd wat mijn visie is en zijn visie was hetzelfde. Dus het was meteen een hele goede match, moet ik eerlijk zeggen. Dus wat was de visie? Mijn visie was gewoon top producten. Dus ik heb niks uitgesproken. Het was gewoon, ik wil de beste producten en het beste voor het kasteel. Dus dat was eigenlijk mijn visie. Dat hoort een chef graag. Dat hoort hij natuurlijk heel graag. En hij is er meteen mee ingestapt. En hij was gewoon, ook natuurlijk blij dat hij zijn kunst kon uitleven. Ja. Dus, En hij heeft veel ervaring in sterrenrestaurants, maar nooit zelf een ster gehaald. Nee. En dan in één keer 2 tegelijk. Ja, maar ik zag al aan zijn blik toen hij hier binnenkwam van er is zoveel passie achter hem en hij heeft gewoon inzicht. Dus daarom dat ik zoiets had van dat wordt zeker wel goed, maar dit had ik echt niet verwacht. Restaurant Atelier in Gulpen stond al lang op de nominatie voor een ster en dit jaar is die dan eindelijk gevallen. Ultieme erkenning. Jazeker. Want in heel veel restaurants stonden wel goed, maar Michelin staat wel meestal op het voetstuk. Dus als die je dan ook waarderen met zoiets, met een ster, dat is wel het mooiste wat er is, denk ik, in ons vak. Jullie zijn gewoon in dezelfde lijn doorgegaan, maar zitten er nieuwe elementen in of is de jeugd in opkomst in jullie team?
Nou, dat laatste denk ik zeker. En wat ik merk, we hebben een aantal mensen in de keuken nu die uit gerenommeerde zaken komen, die met hele leuke, frisse ideeën komen. En soms moet je dan ook wel als chef, zeker op mijn leeftijd, ik ben 50 plus, die jonge garde op een gegeven moment zijn gang laten gaan. Die kijkt natuurlijk wel mee, maar als er hele goede ideeën zijn, dan laat ze dat vooral doen. En dat heeft geresulteerd, denk ik, in wat er nu gebeurd is. Dus we hebben een balans gevonden. Ja, en ook een zekere rust, een zekere rust, ook in heel hun organisatie, ook met hun staf, denk ik dat het loopt allemaal heel goed en rustig. En ja, het is ook een hele leuke ervaring als je daar gaat eten. Ja, jij ook als trotse zoon naar de champagne. Ja, sowieso. Eindelijk de grote dag dat het zo lang toch gebeurt. Hè? Dus, Ik hoop dat het nog ooit zou gebeuren. Natuurlijk altijd de hoop, maar elk jaar toch weer een beetje teleurstelling. Toch gedacht van het gaat niet meer gebeuren. En dan, toen er werd verteld van we zijn toch gebeld, dan is de ontlading natuurlijk heel erg groot. Dus ja. En jij bent zelf ook chef, in ieder geval wel al kok, toch? Of een opleiding? Ik heb net afgelopen paar maanden geleden koksopleiding afgerond. Ja. En heb hier in de buurt bij de Leuf gewerkt. Okay. Stage gedaan in Antwerpen. Op dit moment stage lopen bij Liberij in Zwolle. Dus natuurlijk veel ambities genoeg. Ja, absoluut. Ja. Dus nu vooral veel ervaring opdoen en dan terugkomen naar huis, naast pap. Nou ja, u als loco-burgemeester staat hier te pronken waarschijnlijk, niet? Ja, zeker. Ik bedoel, als je binnen een dik jaar 5 sterren binnen de gemeente binnenhaalt in ons mooie 5-sterrenlandschap, ja, dat kan toch niet mooier? Heeft dat consequenties misschien voor het toerisme, voor de aard van het toerisme, dat nu ook de wat, zou bijna zeggen, de wat chicere toerist ook deze kant op komt? Nou, ik denk dat Gulpen-Wittem vooral ernaar streeft om een kwaliteit in het toerisme, een kwaliteitsslag te halen. Ja, daar zijn dit natuurlijk de pronkpaardjes van om dat te bewerkstelligen.